een boottochtje door Maastricht, door de Maas. Het is vanaf vanmiddag een beetje regenachtig. Zo'n vrachtschip is het toch? Ja. Helemaal om te zien. Ja, brand is echt Limburgs bier. Ja. Het Academisch Ziekenhuis en het MEC, een congres- en beurzencentrum, gevestigd. The Provincial Government Building on Old Bright, known by the locals as the Gouvernement, was opened in 1986 by the then Queen Beatrix. The Maastricht Treaty was signed there in February 1992, leading to the creation of the single European currency, the Euro. Beyond the provincial government building lie other important buildings, including part of Maastricht University, the University Hospital, and MEC, the Maastricht Exhibition and Congress Center. Das Provinzgebäude auf der rechten Seite, oder das Gouvernement, wie wir Maastrichter das Gebäude nennen, wurde 1986 von unserer ehemaligen Königin Beatrix eröffnet. Hier wurde im Februar 1992 der Maastrichter Vertrag 68 geopend. We are now passing below the John F. Kennedy Bridge. This bridge was opened in 1968. Wir fahren unter der John F. Kennedy Brücke hindurch. Diese Brücke wurde neu. Die zijn aardig wat staatszuiver onder de brug. Er zijn ook witte duiven tussen. Die Falco Brahm heel mooi vindt. Heute een einzigartiges shoppinggebied. Jans Lieve Vrouw Basiliek. Een heel mooi gebouw. Toen ze de MEC dan een biertje op het terras bij ons eigen hotel. Ja, waar het niet is hier ook gezellig. We zijn nu bij de ingang van de grotte aangekomen, de Mergelgrotte. Prachtig mooi uitzicht. Mooie kerkdoors. Tientje is al besteed. Ik ga even kijken voor de apen die stonden. Mijn naam is mijzelf, mijn naam is Donnie. D-O-N-N-E.
Als ik onduidelijk ben, of u begrijpt iets niet, of ik sla wat over, of whatever, trek in de noodrem, roep Donnie, ik snap het niet. Geen probleem. Een paar dingetjes vooraf, waarschuwingen. De vloer is hobbel de bobbel. Het is een monument waar we in lopen. We mogen hier niks egaliseren, dus dan moet u het mee doen. Er zit ook af en toe wat kuilen in de vloer. Daarom die lampjes, die extra lampjes. Goed opletten. U meneer moet ook heel goed opletten. En u meneer ook. En... Zo, weer lopen we naar de grot. Papa is een joven die stoot hier. Mergel, dat is dat spul hier. Maar, oh, ik ben een kloppen op een vrouw. Zie je? Hier dan. Dit is mergel. Mergel is kalksteen. En dat werd eruit gehaald sinds 1200. 1200 tot 1900. En hoe haalden ze dat eruit? Met paard en wagen. En ik laat u straks even voelen wat het is als er geen licht is. En zo'n paard met zo'n wagen achter zich. Die had natuurlijk ook geen lamp op zijn voorhoofd. Die moest het wel vinden in de volstrekte duisternis. Hoe ging dat dan? Nou, die wagen die had één as. En daar steekt dan een naaf in iedere kant uit. En hier zie je scheuren in de wand van die naaf. En aan die kant ook. Dus zo'n paard loopt door die gang en dan... Ja. Zo, en zo ging hij naar voren. Hè. Want hij zag niks, maar hij hoorde wel. Dus dan was het goed. Hè. Hebben we alles in iedereen? Frans Erens, september 1954. Ja, u bent net door die tunnel gelopen, daar hebben we gezien dat het een beetje vochtig is. Het was een beetje nat op de vloer, een klein beetje. Die mergel is hartstikke poreus. En ik ga u dat even laten zien met een flesje water. Dus u kan me helpen. U? Nou, let op, hou uw fototoestel in de aanslag. Water van de plus, dus dat is redelijk duur. En dan moet u maar ergens een plekje zoeken, hier of daar, of hier misschien. En dan schudt u maar eens wat water ergens omheen. Stop maar eens even. Waar is het? Nog steeds daar. Kijk, dat is het. En voel maar of het nat of droog is. Oh. Dat verdwijnt gewoon. Nou, doe het nog maar eens even royaal, hè? Dan zeggen we het water is goedkoop. Twee tellen, drie tellen weg is het water. Niet te geloven. Wat u dus net gezien heeft in die gang, dat plasje water op de vloer, boven u zit 20 meter. Hè? Hier is het bijna 30 meter. We zijn een beetje gezakt, hè. 30 meter plafond. En bovenop regent het. En dan gebeurt dit, hè? Nu dan voor eens. Regen, weg. En in no time zit verdwijnt gewoon. Grote diepte. Dankjewel. En de onderste ring, dat is een oranje knopje. Moet u even 2 seconden indrukken. Dankjewel. Dan gaan we even een half minuutje kijken. Doet u maar straks uw hand voor uw ogen en dan telt u maar eens uw vingers. Hè? Succes. Ik heb er maar 3. Ja. Zeg je hand voor ogen? Je ziet niks. Helemaal niks. Daar is hij weer. Helemaal niks. Dat werd dus toegestaan.
Nou, dat, sinds 1910 werd er geen mergel meer uit de berg gehaald. En ja, dan heb je die grotten, dan heb je die tunnels, wat moet je ermee, hè? Ja. Er werden dus drie dingen. Hier hebben we een steen. En die zit overal. Die zit hier, ziet u? En hier. Dus het is een hele laag. Hè? Met, soms zie je hem niet. Hè? Hier staat een 1854. Hier is gewoon ingekapseld, zeg maar. Ja. En dat is vuursteen. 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 Kent u vuursteen? Nu wel. Niet? Ja, hij maakte vroeger pijlpunten van en zo. Flintstones. Oh ja. Vraag dan Wilma. Wilma. En Bali. Kennen jullie niet, hè? Voor jullie tijd. Dat was een tekenpunt. Flintstones. Daar kun je vuur mee maken. Hoe? Met mijn sleutel. Vuur, wat is het hardste materiaal ter wereld? Serieus? Wat is het hardste? Oh, dat vraag ik. Wat? Wat? Die mat. Helemaal goed, mevrouw. U staat vaak in het donker, maar u weet veel. Diamant. En er is een wetenschapper, meneer Moon uit Wenen, die heeft dat onderzocht. En dan gaan ze steeds lager. Dan halen ze zo'n blok eruit, hè. Dan is die gang niet zo diep. Dan kwam dat op zo'n paardenwagen. En dan gaan ze steeds lager. En dan hieronder, dan zitten we al aan 1900. Maar als je dan met die beiteltjes een groef gemaakt hebt aan de bovenkant en aan de onderkant, dan pak je een zaag en dan ging je in de verticale richting ging je zo'n blok uitzagen. En dan met een staaf de uitwippen. Oh ja. Dat is 1954 en dat is de vriendin van Frans Erens. Dat was een juffrouw met een donkere huidskleur. Echt waar? Ja, ja. Dat was voor die tijd. Dan maak maar een foto hier. Want ik kan natuurlijk dadelijk nooit omvallen. We zitten nu hier. Met die rode punt, hè, met een laserpuntje. Hier zijn we begonnen. Hier was het een beetje nat en vochtig. Hè. En toen zijn we hier rechts afgeslagen. Zo, en dan zijn we hier. Flinke doolhof. We lopen hier in die blauwe sector. Ja. Maak u maar een foto. En dit hier. Dit hele ding. Als je al die zwarte lijntjes, dat zijn allemaal tunneltjes. Als je die achter elkaar legt, heb je 80 kilometer. Dat is wat. Het zijn 8000 gangen. En dit is 1/3 van de Sint-Pietersberg. Dus heb je, het hele ding past er niet op. Maar zou je dus alles bij elkaar tellen, dan heb je 20.000 gangen en 220 kilometer. Salomon, die hadden een winkeltje in de binnenstad van Maastricht. Ze zijn opgepakt door de nazi's in 1941 en gedeporteerd uiteindelijk naar Sobibor en dan zijn ze vermoord. Eén jongen van die familie was 16 jaar, die was niet thuis. Die werkte bij een slagerij, een paar straten verderop. Die kwam s'avonds thuis familie bij. Er kwamen de buren. En die jongen heette Emiel. De buren zeiden, Emiel maakt dat je wegkomt, want ze zijn je aan het zoeken. Emiel is hier naar de berg gekomen. Toevallig was er een gids. En die heeft Emiel geloodst door de berg naar België. Mooi zo. Van België is hij gelopen naar Frankrijk en van Frankrijk naar Spanje. Daar heeft hij aangemonsterd bij een schip wat naar Amerika voer. En die is terechtgekomen in de USA, in Amerika. Emiel Salomon was op een gegeven ogenblik 65-plusser.
Die is teruggekomen naar Maastricht, want hij was grote fan van André Rieu. Hij wilde zo'n concert meemaken. Emile is teruggekomen met zijn vrouw. En hij vond het zo geweldig in Maastricht om terug te zijn. Hij is hier geweest in de berg weer. Hier staat de inscriptie die hij gemaakt heeft. E. Salomon, 1912-41, met nog drie anderen. Ze zijn met vieren gevlucht. En hier is hij teruggekomen. Emile Salomon, Leen Vos, dat was zijn vrouw. 20 november 91. Of 96, nee, 91. Ja. Nee. Mooi verhaal. En Emile Salomon is op dit moment 98 jaar en woont nog steeds hier in Maastricht. Geweldig. Die staat de stoel van, hè? Dat is de Vaasbrug op de muur. Geweldig. Wie durft? Misschien een rivier of zoiets? Of? Nee. Ik was naar jullie aan het kijken, ik kon het voor jullie niet naar. Helemaal goed. Ontploffing. Ja. We zijn begonnen aan het fort. We hebben geschuild even een beetje voor de regen. 1794 zijn de Fransen hier naartoe gekomen. Dat was de vijfde keer, geloof ik. Dat waren draaideurlegers. Die kwamen en dan gingen ze weer een paar jaar later. Dan kwamen ze weer terug en dan gingen ze weer. Net als de Spanjaarden, de 80-jarige oorlog. Ja, dat is helemaal uitzicht. Ik wens u een fijne dag. Dank u. Ik weet niet of... We moeten dan hier rechtdoor, hè? Ja. Zei hij dat? Ook naar de keer. Slim. Ik wil stilstaan. Dit.